AWE, da un production di Eagle Eye Media y Eric Alvarez Productions. Bom dia. Nós estamos hoje viernes 6 de novembro. Sim, nós seguimos para hoje viernes de luna 11. E hoje é dia que a ser cai, você acabou de ver? Sim, eles também? Ei, sim, eles. Nós estamos dormindo, vamos, a ser cai, não? Domingo tenho Erlanda, sim. Nós temos Erlanda, mas nós vim compartilhar essa hora a minha junto com Cubo. E assim também passador de hoje viernes aqui com hora acaba. E não vai bem mais. Então, me espera, como nem a ser cai, para desfrutar e maneira sola sair do trás também, ela dá boa energia para assim vou por bai dor de dia de aue. Bom, me demos um bom miniatura sangue te seguir nós for de Bonaire, Corsau, Aruba, Saba Station, Holanda, Merca ou qualquer outra parte através de nossa página de Facebook, Dutch Caribbean TV. Agora seguir nós também na nossa página de Instagram, que está Aue Bonaire, e se tem algo que compartilhar com nós, gustosamente nós recebemos aqui através de awebonaire@gmail.com. Bom, Awe ainda, depois de quase 48 horas, merca não por visa quem vai estar o próximo presidente, se presidente Donald Trump mesmo vai ter sua temporada, ou se toch Joe Biden ganha a eleição americana. Esse também é o motivo que ayer à noite não tinha programa Esquina Caliente, essa que está planeada para passar a noite 9 pois para assim tem Ramosito Boyundo que se invitaram por elaborar riba com a eleição na América aqui a Bahia. E tem como ainda, ora me check, Biden falta 6 electorals para por ganhar a eleição presidencial aqui, pois ainda está voto não está guardo contar e o gente não está não está tribi de qual é election aqui e bisa quem está é ganador de eleição americano presidencial. Pois se a noite não é bom, se tem algo, se não vai dar, mas ainda não tem resultado, automaticamente lo vai ter esse também mesmo coisa que não sai é comunicado of informação ayer à noite. Pero tengo agora que 9 horas da noite, tá Dutch Caribbean TV, botem que sintonizar Esquina Caliente, para assim nós podemos, por favor, por fim, háganos tu reza junto durante a visa, se pueden unir energia, botar a contesta rápido, se querem nos turquesa, quem vai estar o próximo presidente americano. Trazendo informação importante também para nós também check nos update de COVID-19. Te conhece a cifra oficial que nós temos e registrar aqui na Bonaire, está indicar que não tem caso de corona com a bem a seca, pois aí nós está parando caso ativo, dando-nos total de 2.457 testes com aguardo assim, de qual 2.322 testes negativo, total de 135 positivo, caso não positivo, 131 pessoas a recuperar, tem 4 pessoas em quarentena e não tem 1 pessoa hospitalizada relacionada com COVID-19. Na Bonaire, essa aqui é a cifra oficial de ayer, dia 5 de novembro, e bom, agora que já como nós é de 2 dias, que tem caso novo com a BIM, pois nós temos que guardar por lo menos semana para 10 dias para nós ver se o caso não ativo também vira 0, pero em vista que nós a cambio de código GEL, de código orange, perdão, by código GEL, significa que nós está abrindo também para turistas não for de Holanda, com certa distinção também for de Corsau. E maneira nós temos a de deputado Elvis Chingashu está tratando para receber muito pronto também o turista americano que voa direto. Pois essa aqui seguro também trazer a minha precisa atenção, pero sim também dá-nos vraagteken para com a situação de vírus também seguir desenvolver riba nos isla no momento que nos abre para turista de lugar aqui. Pero localmente segundo a cifra não indica, nós temos vírus controlar e também quase eliminar. Tem testes tanto guardo assim, se me conta bom mais ou menos entre 10 para 15 testes por dia
lo que está guardo así y tengo ahora que 2 días pasados se vuelve a un caso activo positivo de COVID-19. Entonces queda que no sigue cumplir con la regla y maneira não está COVID não está bem, pois me quer nós chega no ponto que nós realizar que ela vira parte de nossa vida, nós está também aqui com nós mesmos assim, vai não para cuidar nós mesmos, lava a mão, ter boa higiene personal up to date, comer saúde, mover chão, praticar deporte, pero também sossego é muito importante para ter uma autoestima alto e assim brinca o vírus aqui mais melhor. Pero também tenha em conta com a distância social para não ter aglomeração de pessoas e também é um ponto importante e tem que agora, mas que nós também abrimos, nós passa para código horário, para código gel, agora que ela sigue que dá abrir até com 10 horas da noite, pois não tem atividade não teculat din área aqui por lo pronto. Bom, nós temos também o update de nos casos de COVID e mesmo agora que trenda de nos tópico de água, para sua maneira ayer minha avisa e também me manda saludo para todos que estão com a reação ayer que se pergunta não, que de verdade sim, me tinha telefone mani mim, pero me nota check e live riba Facebook. Dus quizás me apunta era que o Jeff se não pode dar me conhecer para se tem pergunta, nós podemos assinar live também nos invitado, me detém se seguro na conta e quero pendente para os deputados tinha ajuda para vir back para nós por assim e outro pergunta não que queda pendente. So, Eric, tem gente tabela, vou acontecer para mim tá quem? Portanto, gente que visa algo. Pero em todo caso, nós que chegaremos nos tópico que indica para nós não tem excusa. Lá que nós vamos viva nossa vida sem excusa. COVID-19, me decora, aí passar fini, aí me avisa, 2020 vai trazer double de turcos. Mas pensa double de roupa e outra coisa que nota e lesson que COVID-19 a trazer com ele. Pero hecho tá que ela dá nos se é tempo para nós evaluar, ela dá nos é tempo para de verdade nós sim, para não ter excuse de nada que nós fazemos. Nós mester chega a ponto que nós mester conhecer nos parte na forte e saquico de parte na menos forte que nós temos e dele com não aceitar quem botar 100%. Não tem bendição mais grande no momento que você, ok, se é essa aqui tá boa habilidade não, essa aqui tá boa área não forte, essa aqui não botem bom dominar, essa aqui não tá, você é área chinesa que nós encontramos tem bastante repetido, e é ponto não aqui, se você acaba com a coisa que não tá boa habilidade e mas que kiko bohasi não vira 8 points, pero se nós potrapa todo dia nós melhorar não. E até aí nós é ponto que nós não me ser comparados mesmo com outro. Se vida tá wet straight, todo dia, todo momento, me tá de acordo que sei. Pero é wet straight que nós temos tá com nós mesmos. E não nós mesmos chega. Nós também ser competir com outro gente. Competir com a gente que botava tá ayer. Então, hora noite será, ou qualquer momento do dia, evaluar uma mitad, uma mica vai e quanto me falta para chegar. Pois essa é a competência que nós mesmos chegamos a ter. E uma pessoa que hace essa aqui, hope bom tem sua trajetória, tanto profissional como deportista, pero também em sua área personal, da Kobe Bryant. Kobe Bryant tá, bom, ok, de Black Mama, pero também tá uma pessoa que dentro do vocabulário nota existe perde. E depois me acordo um gente que está para dizer nada. Você turcos que você e mira tá para gana. Ok, se perde ou se não vai mas planificar, nós está evaluar. Pero e bullseye tá para gana. Então, tu gente tá que sa e tem ainda Jonan e geração que está lantando também que sa combine ela chega na mentalidade de ganador aqui, the winner mentality, the mindset, e kiko gente que gana e que progressa em vida, mestre enfocado, baje. Lá nos cheque. You really want me on the team. What's your approach to recruiting? You want first place, come play with me. You want second place, go somewhere else. Like I would watch Magic play. 15-footer,
I'd watch Michael play. And I would see them do these unbelievable things, and I'd say, can I get to that level? I don't know, but let's find out. That's why he's the best player in the game. Everything was done to try to learn how to become a better basketball player. Everything. And so when you have that point of view, then literally the world becomes your library to help you to become better at your craft. So because you know what you want, the world's giving you exactly the information you need to become better at it. Because you know what you're looking for. So many guys tell stories about your work ethic. Yeah. What was really your work ethic like, and for how long did you stay disciplined? Well, I mean, every day. Since 20 years. It was an everyday process, and trying to figure out strengths and weaknesses. For example, jumping ability. My vertical was a 40, it wasn't a 46 or a 45. My hands are big, but they're not massive, right? So you got to figure out ways to strengthen them, so your hands are strong enough to be able to palm a ball and do the things that you need to do. Quickness, I was quick, but not insanely quick. I was fast, but not ridiculously fast, right? So I had to rely on skill a lot more. I had to rely on angles a lot more. I had to study the game a lot more. And, but I enjoyed it though. So like from the time I can remember when I started watching the game, I studied the game and it just never changed. It's a good separation for me, emotionally, to be able to put myself in a place where at practice or when I'm training or during games, I switch my mind to something else. I switch my mode into something else, right? For me, it's the equivalent of Maximus Decimus Meridius in Gladiator picking up the dirt, smelling the dirt, it's go time, right? So that was my mental switch. It was like an actor getting ready for a film. You gotta put yourself in that cage. When you're in that cage, you are that character. And then when you leave there, it's something completely different. But when I'm in that cage, bro, don't touch me, don't talk to me. Just leave me alone. How did you get mentally and emotionally so strong where it doesn't bother you? Well, you got to look at the reality of the situation. Like for me, it's not, you kind of got to get over yourself. It's not about you, man. Like, okay, you feel embarrassed. You're not that important. Like, get over yourself. That's where you go. Get over yourself, right? Like you're worried about how people may perceive you, and like you're walking around and it's embarrassing because you shot 5 air balls. Get over yourself, right? And then after that, it's okay, well, why did those air balls happen? Got it. High school, year before, we played 35 games, max, right? Week in between, spaced out. Plenty of time to rest. In the NBA, it's back to back to back to back to back to back to back. I didn't have the legs. So you look at the shot, every shot was online. Every shot was online, but every shot was short. Right? I gotta get stronger. I gotta train differently. The weight training program that I'm doing, I gotta tailor it for an 82 game season so that when the playoffs come around, my legs are stronger and that ball gets there. So I look at it with rationale. And say, okay, well, the reason why I shot air balls is because my legs aren't there. I go, well, next year they'll be there. That was it. Done. Bom, nós compartimos parte da conversação com Kobe Bryant, que tem hobby inspiracional, por certo. Então, se você não é ponto que abo seguro me ser de gente para motivar, ou gente para look up to, para wakribeje, para por saca, Kiko hasi e Kiko não, me te recomendava para check a mindset of a winner aqui e wak a conversação e saca lo que para abo tá valioso. Come carne, scoop o isso. Então agora nós tá come ribs of galinha, nós tá come lo que te juicy, que te lo que te carne e o isso nós tá laga banda. Pues ora bota wak, tu lo que bota hasi de movida, saca lo que para abo tá útil e lo que não te sirve para abo, vendo manda. Mas nem me gusta lo que la bisa. Get over yourself. Ora algo passa que você sente que é coisa que como é que pode passar me? Of como por a lubidade sende a luz na casa. Como por a lubidade viste panha mastrak, whatever, ma faia.
Não queda duel de emoção de que a pensa, tá com anta wak, se a ou se acaba. Não, pero wak foi o ponto de vista, ok, se uma falha, como me pode melhorar isso aqui? Que como me pode fazer diferente é o seguinte, via, para me porta mais meu. Atrobe, a mim. Não com me porta mais meu com X. Não, com a mim porta mais meu com a gente que me estava para mim. E aqui rato na secção de entrevista, nós vamos conversar com jovem que não alaga nada stop. Não tem excusa grande ou suficiente válido para trabalhar de lograr o sonho que você tem. Bota muito viejo, me tá muito pobre, me não tem tata de minha vida, eu era não estimami, me não acaba a universidade, não tem excusa válida. Se você quer algo, bota vai pé. 1000%. É a única coisa que você está consciente de que bota claro e bota disciplina suficiente para ora a emoção de entregar, a gana de que bota sentir por você, de maneira que boiabo não mira luz mais na horizonte chega, vou por pone o mês back junto, ando corda de como vai começar a trajetória aqui para você seguir. Mas nós turta chega no momento que nós visa você, de como mais aqui. Me tem seguro que você sabe me que seguir assim? Andei não hope via nós está entregar. Bomente ante era segumi, namandami post de trem que vai direção dilante, ok? Anto den post inscrevi, se você quer wake, anto imaginava mesmo que você vai back para trás, tem momento que você começa a wake e trem vai back. Me dinari, é como pode. Vamos quedar wake e de repente, vai começar a mirar e trem vai back. Então, assim não tanto poder bom mente tem para ajudar a construir, mas também para destruir. Então, a decisão está na nós, que é capitão e autor da nossa vida, para que nós vai fazer com a arma poderosa aqui. Então, uma película que seguro nós quero recomendar para é a película de The Secret Life of Walter Mitty. É um homem que é daydreamer, sabe? Tudo que é fantasia. E tem gente por chamar o louco, aqui dia sai do milionário. Aqui de modo nem cai muri. Vai 50 Cent, vai Kanye West. Toch? Durante a vista não pode chegar. E não tudo é bilionário awe. Então, eu tenho que começar caminho. E se awe você sonha algo, o seguinte step é a ação que você tem que tomar. E daí sei, nós recomendamos para ver a película aqui, The Secret Life of Walter Mitty. Hi, how can I help you today? Hi, I can't seem to leave a wink for someone. Okay, I'm looking at your profile. You left a lot of this stuff blank. Well, I haven't really been anywhere noteworthy or mentionable. Have you done anything noteworthy, mentionable? We have ahead of us the privilege of publishing the very last issue of Life magazine. Jumping up and down the floor. And for the final issue, we just received negative 25 from Sean O'Connell for the cover. There's 25. It's not there. I know. Look what I found! What's that? Travel journal Dad gave me. The sun was an okay guy. Hey, They had a Hey. how was your weekend? An awesome weekend. The ice, Jace. She moves like a woman. I'd like to climb your hair. Oh, wow. What is it you call it when he goes into one of his little places? Zoned out. You do that now and then. What's the matter? I lost a picture of it. I like mysteries. You should go. Crack the case.
You were Sean's partner. You finished his work. Life is about courage and going into the unknown. Hey man, where are you now? Himalayas. I'm going to keep this short. I have to make oxygen choices. Pues, The Secret Life of Walter Mitty. Cheque, assim não vai um tiki tempo. E de verdade ela mostra nos que botem que sale fora de boa zona confortável se você cresce. Com uma mama águila tá põe sua bula. Agora é baby, é cuidar, é doer de comer. Pero no momento que te mira, que te clapa sor, que te clapa bula alto, e não te dice mi bai. Você me te quer que te clapa bai. Sim, mama que papo bai. Não. Eta puxe. Eta puxe. Puxe, ando ajuda mane, não, mama, me não te claro, não puxa me, não, eta puxe. Ando que mama te hasi, ore wak you bai bau. E não te tá ruim dale para. Não. Essa que ajuda cla. Desde o momento que abossa é sei me que em vida. É sei me que vai. É sei tá mi sonho que me que logra. Ci sali foi para comfort zone. E não te conheci cava. E tu lo que tinha não te vai cambiar. Se você quer cambio, você tem que explorar coisas novas. E falando de coisas novas, é maneira que nunca promete me awag gender reveal. De forma aqui. Me diga, é uma que está assim contento que ela seja diferente. Completamente diferente. Van cheque? 3, 2, 1. It's clear. What damn? Twin! Y'all don't stress me the Comfort zone. Tu rin espanta. Kita sexo de baby. E grandma di award. De forma aqui me que revele na abo. Pois é weekend aqui e dia rango de baby aqui hasi coisas diferentes. E não laga nada da uma excusa para bohasi e logra e meteran como pone bodilante. Nós vai para pausa, promete que sei, sim, promete que sei, me tem mi pronóstico de tempo, mas é importante para você na onda você vai assim é self-reflexie aqui, não? Se você se demo quarto na casa, ou você vai cantar la mão, ou você sobre brandares, ou qualquer de outro ser dan conosco na Bonaire, ou você decide durante mundo, isso é importante para nós, donavo e pronóstico de tempo válido para Bonaire para hoje, dia viernes 6 de novembro, de como já sabe, 7 de novembro, danke na Canemi DC. Com nosso tempo tá ocasionalmente nublado e tem chance para aguacero. Principalmente já sabe, tem chance para mal tempo. A temperatura máxima está aproximadamente 32 graus Celsius e a temperatura mínima mais ou menos 28 graus Celsius. O viento de sopla os e está moderado. Durante o aguacero tem chance para ráfaga de 60 km por hora. A altura de ola está entre 1,5 metro para 2 metros e essa que lo diminui já sabe merdia até 1 metro para 1,5 metro. A altura de ola está válido para a mão grande. Papiando fora sali, fora comfort zone, quizás está bom para você com palo de água riba da cabeça. Diz toma o tempo, evaluar o mês, uma mitad, uma que vai, com mitad que não,
Y no solamente la que queda en un sueño, pero Mané Walter mete a así, toma acción y hace una realidad. Nos vai para uma pausa, agora nos vini back, nossa 30 de nossa secção de entrevista para Awe. Back on Gis. Você tem sintonia de Dutch Caribbean TV. Curso de Public Speaking, Public Relation, Presentation Techniques, Interview Techniques, bom team building, o promocionar na nível Eagle Eye Media. Communication at its best. Brandares Café te oferece uma variedade de desayuno e lunch. Boborhaya pan de chá, sopi, snacks e o famoso panini. Para o melhor serviço e qualidade, passa na Brandares Café de Jaluna Pajasabra de mitad e 7:30 para 2 horas da tarde. Inmortalizar bom momento. Bom casamento. Bom momento importante como eu, portrait culinário ou bom vídeo para promocionar boa empresa. Para tu aqui, não tem melhor com Eric Alvarez Productions. Você tem sintonia de Dutch Caribbean TV. Bueno, vamos continuar arriba. Este viernes aquí 6 de novembro en AWE y mañana nos indica nos vai sostener uma entrevista ou nos a sostener uma entrevista com um artista holandês que abai para seu sonho e não alaga nada estrobe e não somente ela logra seu sonho de guardo firmar na LA, pero também ela saca recentemente um single com Snoop Dogg. I mean, não tem nenhum aí firmar quando acaba de saca cantica com o legendário Snoop Dogg. Despecei, não excusa, sale foi uma zona confortável e vai bem. Nós vamos ter entrevista com Odelia. Yeah, you know, pack your bag so we can go get away. I know. I adore you too, until the end of time. But check this out. Where we going? Odelia, het is heel fijn dat je dit keer bij AWE bent om even je single te promoten met niet meer dan de legendarische Snoop Doggy Dogg. Welkom in AWE. Thank you so much. Dankjewel. Yeah, thanks for having me. Odelia, ik denk dat een single maken met Snoop Dogg eigenlijk een wens is van alle artiesten. En jij hebt het waar kunnen maken. Ik bedoel, Snoop Dogg is niet iemand dat je 1, 2, 3 krijgt. En helemaal niet om een liedje mee te maken. Maar dat komen we straks wel even op. Laten we bij het begin beginnen. Hoe is je hele carrière begonnen? Ik ben nu 24 en ik ben begonnen met liedjes schrijven toen ik 13 was. Toen ging ik door wat vervelende momenten in mijn leven en ik kon dat met niemand delen. Dus toen begon ik echt teksten te schrijven. En eigenlijk, ik ben altijd al een hiphop fan geweest. Ik deed heel veel hiphop dansen, of heel veel dansen en zo in hiphop. Maar nu ging ik ook schrijven en ging dus ook heel veel naar Lil Kim luisteren.
Lil Kim was echt mijn idool. En ik ging haar gewoon naspitten, weet je. En ik hoorde gewoon dat ik geen accent heb als ik rap. Geen Nederlands accent heb. Dus eigenlijk toen dacht ik van, laat me gewoon Engels gaan doen, weet je wel. Laat me gewoon gaan focussen op die Engelstalige scene. En dat heb ik eigenlijk een hele lange weg gedaan. Toch wel in Nederland geprobeerd. Maar ja, ik kreeg niet die aandacht die ik wou op de recognition. En ik heb de Herman Brood Academie gedaan. Vorig jaar afgerond in Utrecht. En met mijn laatste studiefinanciering en mijn geld had ik een ticket naar LA gekocht. In de hoop om gesigned te worden. Ja. En elke dag voor platenlabels deuren staan. Echt een grind geweest. En eindstand ben ik mijn management tegen het lijf gelopen. Dus je hebt gewoon besloten dat je een ticket koopt vanuit Amsterdam naar LA in de Verenigde Staten. Zonder enige uitzicht van wat het gaat worden. Ik ga voor mijn droom. Ja man. Ja. Zonder enig contact. Je zei gewoon, ik ga naar Los Angeles. Ik ga gewoon. Ja man. Ja. Wow. That's what it takes. Zeg maar, ik kom uit een familie waar niemand begreep wat ik deed. Of nooit mijn fysieke support heeft. En heb ik heel erg me af moeten sluiten voor de buitenwereld. En gewoon gaan voor wat ik wou, weet je wel. En ik denk dat het ook een klein stukje was. Dat ik gewoon zoiets had van, ik ga gewoon. Weet je, fuck it, ik ga gewoon. Ja. En ja, toen stond ik daar op LAX. Ik had wel gewerkt aan een album. En ik kwam er niet met lege handen aan. Juist. Maar met dat album ging ik dus echt strijden. Dus naar platenlabels en deuren. Naar Beverly Hills Hotel, Hilton Hotel. Waar ik wist van, daar zijn de sterren en de executives slapen daar, weet je wel. Dus het is echt een grind geweest om mensen tegen te komen, ja. En toen ben ik dus mijn manager tegengekomen in de Beverly Hills Hotel. Via, hij liep langs en ik zat met een vriend van hem. En zo is dat het balletje gaan rollen. Ja. Maar hoe heb je hem, via een vriend van hem, maar hoe heb jij dan die vriend ontmoet? Nee, dat was eigenlijk een vriend van mij. Dat is een vriend van mij en wij zaten aan de bar. We hadden een beetje wij deden dus samen, s'avonds gingen we dus naar hotels en probeerden we mensen te leren kennen. Dus we waren samen een beetje op die grind, zeg maar. En we zaten aan de bar en mijn manager liep langs. En hij kent niet, een vriend van mij kende hem dus van dat hotel. En hey, you do music, right? We should talk. Het was echt zo. En hij had geen idee hoe groot mijn manager was. En ja, blijkbaar manager dus achter Nelly te zitten. Lindsay Lohan, Mariah Carey. Hij is best wel een grote guy. Maar dat wisten wij dus toen nog niet. Hij ook niet. En toen had ik dus een nummer gekregen. En de volgende dag had ik hem een bericht gestuurd van... Hey, can I pick your brain about the music industry? En buy you lunch? En dat vond hij een classy move. Toen had ik mijn album laten horen, mijn videoclip laten zien. Natuurlijk, en buy you lunch. You know, I had my tactics. Hey, dat was week 3, hè. Ik weet toch? Ik denk van, hoe kom ik bij die mensen terecht? Snap je? Want ik kende echt helemaal niemand. Ja. En dus je hebt het gewoon gedurfd, Odelia. Je hebt gewoon gezegd van, dit is mijn droom en ik ga niet meer naar Nederland met lege handen. Ja, pretty much. Ja. Ik moest aan zaal getekend worden. Ja. Oké, je zei in het begin, je komt van een familie waarvan niemand eigenlijk begrijpt wat je deed. En je droom, iedereen dacht van, nou, het ligt te ver weg. Ik bedoel, aan de andere kant van de wereld. Ja, hoe heb je jezelf sterk kunnen houden en alle vallen en opstaan doorstaan? Dit is een skill. Vallen en opstaan is echt een skill die je moet masteren, denk ik. En ik heb zo vaak een nee gehoord in mijn leven. Dat het gewoon... Ik heb zo vaak een nee gehad en mensen onderschatten mij altijd heel erg. Ik heb blond haar, ik ben blauwe ogen, maar ik spit. Snap je? Ik ben een rapper. Maar mensen onderschatten... Je weet toch? Maar mensen onderschatten mij gewoon heel erg. Ja, je voldoet niet aan de normale criteria, laten we zo zeggen. Maar ik ken het wel. Weet je toch? Maar dus mensen hebben altijd die mindfuck als ze mij zien. Ze weten nooit hoe ze mij moeten plaatsen, dus onderschatten ze mij. Snap je? Ja. Maar that's their mistake. Maar dat is gewoon iets wat mij gewoon motiveert om harder te gaan. Als jij mij een 9 geeft, denk ik van oké, dan bij wie ga ik een ja krijgen? En hoe snap je? Dat is voor mij alleen maar meer een motivatie in mijn hoofd van oké, let's go. En begrijp me niet verkeerd, natuurlijk, ik heb ook mijn downs. Weet je, niet dat ik een nee krijg en denk, iets verder, niks aan de hand. Nee, ik heb ook wel eens die dip, snap je? Maar wat doe je dan als skill, vallen en opstaan. Ja, maar wat doe je dan op het moment dat je die dip hebt? Want dat is voor mij heel belangrijk. Want iedereen staat stil bij het feit dat het is gelukt. En daar komen we straks ook wel even op. Want ik bedoel, het is huge. Het is niks wat je hebt kunnen waarmaken. Maar op het moment dat je die dip meemaakt van vandaag is echt niet mijn dag. Oh, KUT, hoe ga ik nu verder? Wat doe je op zo'n moment?
Nee, ik denk dat iedereen zijn eigen ritueeltjes en zo moet vinden wat voor hun werkt, snap je? Maar voor mij is het gewoon... Ik ben wel gewoon... ik vind het wel leuk hoe Cardi B dat zegt. I'm a sensitive gangster. Zeg maar, I can feel bad about shit. Ik ben best wel... I'm a sensitive person. Ik kan echt me heel fok op voelen over iets. Maar ik kan ook dan een uur later in de spiegel kijken en... Oké, stop met deze zelfmedelijden en door. Snap je? Maar ik kan heel erg tegen mezelf praten, in de spiegel kijken en op een gegeven moment zeggen, oké, het is oké nu. Oké, je hebt even Laten we gehaald. doorgaan. Het is En nu gebeurd. weer door. We kunnen niet veranderen. Up to the next. Juist, precies. Maar het is niet zo van, dat je niet fok op mag voelen of kut mag voelen, weet je. Ik denk dat dat ook wel weer bijdraagt aan, in de proces. Je moet je gewoon even kut voelen en dan in oplossingen denken. Hoe ga ik dit oplossen, snap je? Of hoe ga ik dit anders doen? En ik denk dat iedereen een beetje zijn eigen manier daarin moet vinden. Maar voor mij is het echt, kijk, ik kom van depressie. En voor mij is het heel lastig geweest. En ik heb mezelf uit die depressie ook getrokken. Ik heb niet aan antidepressiva gezeten of whatever. En dat is bij mij, I'm creative. For me, music was the answer, snap je? Ja. Voor mij, muziek is mijn medicijn. Muziek is mijn therapie, snap je? Dat is je uitlaat. Ja. Daar Dus kun je in verwerken. Snap je? Ja, if I really feel bad for some time, I write a song about it. En ja, dat is voor mij een soort van therapie, snap je? En zo trek ik... En welke liedje heb je geschreven in je diepste moment? Suicidal Thoughts, denk ik. Maar die staat nergens op of zo. Maar dat is wel een nummer die ik ooit heb geschreven. Misschien moet je dan opnemen. Ja, nee, ik heb hem ook opgenomen. Zo. Misschien, you never know. Ik ben mijn album aan het werken. Dus misschien... Dat laten we het niet op het album gooien. Oké. Suicidal Thoughts. Oké. En wat houdt het in? Waar gaat het liedje over? Nou, eigenlijk toen ik in depressie zat, dus over suicidal gedachtes, zelfmoordneigingen. Zelfmoordneiging, ja. Dat je je niet goed genoeg voelt om op deze wereld te zijn en gewoon weg wil. En je onbegrepen voelt en dat soort dingen. En dat zijn plekken waar ik ben zo low geweest. Ik ben op die diepe plekken geweest. En heel vaak vragen mensen mij van hoe kan het dat je zo sterk bent? En dan denk ik van ik ben op zo'n lage plekken geweest, dat je jezelf niet daar terug laat komen, snap je? Ja. Want I've been there, but I'm not going back there. Exactly. That makes sense. Yeah. So it definitely makes sense. Yeah. I believe sommige dingen in het leven dat je 1 keer meemaakt en je weet hoe het voelt en 2e keer overkom je niet. En dan werk je hard voor dat je daar niet terug naartoe gaat. En dat heb jij gedaan. En kijk waar je nu staat. Het is maar het begin. Maar ik moet het even vragen, Odelia. Op het moment dat je het contract kreeg, dan moet je even aan je familie vertellen van, hey, family, Agnes, hey. Hoe ging dat? Eigenlijk een beetje zo. Zo van, see, you know. I made it, you. Je weet toch? Ja, maar mijn ouders hebben dingen tegen mij gezegd als je zit in de verkeerde business, je moet iets anders gaan doen, dit is niet voor jou. En dan denk ik van, het is toch wel, here's proof. I'm in the right business. Maar ik zeg je eerlijk, het is echt lastig om familie te hebben die het niet ziet gewoon. Zeg maar. En I can't even blame them. Because they never done it before. Weet je, de muziekwereld is een onbekende wereld. Dus so I can't even blame them for it. Maar voor mij was het altijd heel lastig. Want hun projecteren die angsten op jou. Snap je? Jij hebt een droom en je hebt die visie en je gaat er vol voor. Maar het is lastig als er mensen in jouw omgeving zitten. En heel veel mensen hebben hier last van. Al is je oma, je tante, je moeder. Die zegt van, ga dit doen. Je moet dit doen. Omdat hun dat gewend zijn of die levensweg hebben bewandeld. Snap je? Ja. Maar dat is niet voor iedereen zo. Dus vandaar dat ik zeg van, als jij een visie hebt, hou dat vast. En you can love your parents, love your family, maar hun gaan het niet doen, snap je? Dit is jouw weg die jij moet bewandelen. Exactly, it is your journey and you have to live it. Exactly, ja. Okay. En je bent pas 24? Ja. Oké. Je hebt het contract getekend en je gaat aan tafel zitten met je manager. Kijk, we krijgen het niet zomaar dat we iemand hebben die het heeft meegemaakt, die ons kunnen vertellen hoe dat gaat. Hoe onderhandel je zo'n contract? Eigenlijk was het bij ons de normale norm. Hij krijgt gewoon 20%, of mijn management krijgt 20%. Dat is eigenlijk gewoon normaal. Maar dat is... je gaat gewoon natuurlijk, je wil de beste deal. Maar op dat moment, ik ben ook... dus mijn manager, Will Luke en Courtney Benson,
Hun zijn best wel famous daar, een duo. En ik wist ook van, ik zit in goede handen, laat ik het zo zeggen. Ik had ook de hele verkeerde mensen tegen kunnen komen in Hollywood. Dus Hollywood can be evil. Ja, ik ben heel blij met de mensen die ik ben tegengekomen. En ja, inderdaad, je moet sowieso standvastig zijn, snap je? Maar nogmaals, ik ben goede mensen tegengekomen en they do right by me, I do right by them. Ja. Maar dat moet je ook maar dat geluk hebben dat je de goede vindt, weet je? Ja. En niet iemand die jou wil Dus naaien. je hebt niet meegemaakt, want het is best wel een mannenwereld. Zeker het managementwereld. Ja, overal, maar zeker in de industriewereld. En dan ben jij een vrouw. En dan zit je alleen aan tafel met misschien 3, 4 mannen. En dan moet je je eigen voorwaarden moeten stellen. Is dat je daarvoor een beetje over nadenkt? Dit accepteer ik wel, dit niet? Ja, nee, ik had echt een lijstje gemaakt met oké, dit is wat ik verwacht, wat ik van jullie wil en wat jullie aan mij gaan geven. En dit is wat ik weet toch? Een beetje gewoon van beide verwachtingen van elkaar. Maar ja, ik moet ook wel heel eerlijk zeggen, op dat moment was ik zo happy en blij. En want dat was de tweede keer dat ik ze zag. En toen hadden ze me gelijk meegenomen op een Rode Loper event. Ja, echt. Yeah, en ik was girl rock! Ja, maar zeg maar, dus ik was toen ook echt van, oh shit, it's real. Ja. En ja, het was gewoon, hele gekke ervaring. Maar toen ik die handtekening had gezet, that's when it all really started happening. Toen hebben we een maand later die release gedaan met Lil Keat. En die heeft nummertje 48 in de Amerikaanse radio top 100 gestaan. En nu een paar maanden later met Snoop. Dus we zijn lekker door aan het pakken, man. Ja. Dus hoe lang heb je dit contract daar, Odilia? Nu bijna een jaar al, ja. En een jaar in Hollywood, in LA, heb je al een liedje met Snoop Dogg gemaakt. Toen je management je belde en zegt van, Odilia, we hebben dit deal kunnen sluiten. Je gaat een liedje opnemen met Snoop Dogg, hey yo. Wat was je reactie? I was yelling. I was like, you're lying. You're lying. What? En ik wist wel dat mijn manager en Snoop dat heel goed waren samen. Want mijn manager, hij managed Morris Day. Hij is de tegenspeler van Prince in Purple Rain. Dus hij is ook best wel een legend daar. En Snoop is super fan van hem. Dus zodoende dat hun elkaar eigenlijk altijd kennen en dat ze elkaar favors vragen. En ja, Courtney, een van mijn managers, vroeg dus van, hey, can we come by? We have a song you might like. En hij heeft ons gelijk uitgenodigd. He's like, sure. You know? Dus toen zijn we langsgekomen. Hij had niet zoveel tijd die dag, maar ik mocht binnenkomen, ik mocht een nummer op play zetten en kijken of hij er iets mee wou doen. En hij zei eigenlijk instantly like, loving the 90s vibe, dit en dit. En hij liep de boot en hij zei, let me see what I can do. En hij begon gelijk, Dus je hebt niet alleen maar een liedje met hem opgenomen, maar je hebt hem ook persoonlijk ontmoet. Ja man, ja, we zijn in de studio geweest samen. Ja, in zijn studio. Ja. Interessant. En het liedje heb je zelf geschreven? Ja, ik schrijf al mijn eigen muziek. Ja, hij heeft zijn eigen part gedaan natuurlijk. Maar ik had het nummer al helemaal af en zo. Dus ik hoefde letterlijk op play te duwen. En hij moest dan besluiten, zeg maar, of hij er iets mee ging doen, ja of nee. Dus echt heel vet dat hij er ook ergens opgesprongen. Ja. Break it down. Break it down, babe. Yes. Wat houdt het in? Waarom break it down? Wat moet je allemaal... Break it down. Het gaat over 2 mensen die in een relatie zitten, pretty much. Een beetje long distance, dit en dit. En dan is het zo van, oké, waar gaan we heen? Zeg maar het is eigenlijk meer van één iemand die volgende stappen wil zetten in een relatie. En de andere die een beetje terughoudend is en nog niet helemaal, zeg maar. Dus pretty much one person to the other person saying, yo, break it down. Like, what are we doing? Ja. Take it to the next level or it's over, you know? Ja, precies. Everybody comes at that point, like, yo, what are we doing? Ja, dus dat is een beetje het concept van de song, ja. En het is, 2 oktober was het gereleased? Klopt, 2 oktober was de track uitgekomen en 10 oktober de video. Ja. En 10 oktober op YouTube de video. En dan op het moment dat we nu opnemen, staat het op 1,1 miljoen kijkers. Yeah! Wauw. Superleuk. Ja, echt een blessing. Dat is echt... In 2 weken tijd heb ik dus 1 miljoen. En de vorige keer bij mijn vorige track met Lil Keat was dat 6 weken. En nu in 2 weken. So you can see the growth, weet je. Het is echt super rewarding gevoel als een artiest ook. Om, de groei te zien, weet je. Ja. Ik wil... Nu heb je een track met Snoop Dogg. Ja,
ik kan me voorstellen als artiest wil je je eigen, misschien wel je eigen ster een keer op de Walk of Fame. Ja, toch? Wat staat als volgende stap project voor Odilia? Er komt een remix aan met deze. Ik wil er nog niet te veel over zeggen, maar dit... Hallo, je moet wel iets vertellen, Odilia. Hey, dit accepteer ik niet, hè. We zitten op afstand, maar hallo. Tenminste, wie gaat er nog ook meedoen op de remix? Odilia met één naam. Eén naam. Nee, ik mag echt niks zeggen. Nee. You already know that, Odilia. I know. Nee, maar ik kan echt zou nog niks... ook een andere grote naam zijn in de hiphopwereld? Of hiphopwereld of een andere wereld? Who knows? Is het een man of een vrouw? Een man. Een man, oké. Dus dan ga je met een andere man samen met Snoop Dogg op de track. Ja, dat is wel de bedoeling, ja. Oké, dus dat is de drie... Je mag te veel laten zeggen, ik mag niks zeggen. Hallo, we hebben geen naam gezegd. Er zijn dan drie personen dan op de track. Jij met twee andere mannelijke artiesten. Ja. Oké, top. Nou, we weten wel in die richting. Ja, die komt in 2021 komt mijn album uit. Dus dat is sowieso iets waar je echt naar uit kan kijken. Wanneer komt het uit? 2021, mid 2021, ja. Oké. Dus nu nog een paar singeltjes? Ja, er komen sowieso nog singles van tevoren. En er staan ook nog leuke featurings op. Dus ja, ik ben super excited. Voor volgend jaar eigenlijk, man. Sowieso eindelijk dat die coronavirus hopelijk voorbij is. Ja. En dat wij ook gewoon als artiesten gewoon weer normaal shows kunnen doen, weet je. Ik mis optreden, ja. Staat Usher ook in de rij voor met Odilia iets samen te doen? Wat zei je? Usher. Staat Usher ook in de wensen? Ja, zeker. Ik heb Usher op de Grammys gezien. Ik was dit jaar op de Grammys in LA. En ja, sowieso. We looked at each other like, hey, so maybe if he hears this, hey, you want a song? Oké. Nou, Break It Down, de video is dan opgenomen. Waar heb je het opgenomen? Wat was het? In Aruba. Ja, nee. Mijn management zit dus in Amerika. En op dit moment niet veel landen laten Amerikanen binnen. Ja. Dus, en Aruba wel. En Aruba had natuurlijk de mooie beaches en de zee. En gewoon de environment was gewoon perfect voor deze video. Ja. Dus vandaar dat we Aruba hadden gekozen. En we hadden ook, we got known of people on the island. Dus een cameraploeg en dansers. Zodat wij zelf niet iedereen mee hoefden te nemen. Dus toen eigenlijk, daarom hadden we Aruba gekozen. En I'm so happy we did. Echt, het is zo mooi geworden. Ja. Volgende keer voor volgend project is Bonaire ook beschikbaar. Hè? En hier hebben we ook cameraploegen en professional mensen. Ik was 1 week van tevoren in Bonaire. Want we zouden het eerst in Bonaire gaan doen. Maar jullie wouden geen Amerikanen. Dus dat management niet komen. Nou, hopelijk in de future, voordat de CD komt, dat we de album eruit komt, dat we toch tenminste 1 videoclip op Bonaire wordt opgenomen. Ga ik verzorgen. Je bent ook van plan, of tenminste je was van plan om naar Bonaire te komen om de single te promoten op de eiland. Maar helaas kan het op dit moment niet, omdat we geen bubbel hebben met Aruba en Curaçao. Maar naar Aruba en Curaçao ga je dus wel. Ja, ik vertrek aanstaande zondag naar Curaçao en dan een week later naar Aruba. Dus, dus begin de eerste en de tweede week van november. Wat heb ik over februari? Van november zit je dan, de eerste week van november. De eerste week van november zit je op Curaçao en de tweede week van november in Aruba. Juist. Ja, tot eind november. En wat ga je precies doen op die eilanden? We zijn nu sowieso bezig. Ik heb veel interviews, radio-tv-interviews en dat soort dingen. Maar we zijn nu ook bezig met events, dus meet and greets. En we willen social distancing concerts opzetten. We zijn met in ieder geval heel veel mensen aan het praten binnen de overheid en zo op Curaçao en op Aruba. En kijken of we daar of we iets kunnen regelen, weet je. Of we misschien toch een groot concert kunnen geven, maar dan met social distancing. Dus we zijn nu in gesprek. En hopelijk, fingers crossed, komt dat allemaal goed. Want ik zou het echt super vinden om even wel een showtje te kunnen geven. Als ik daar ben, ja. Oké. Nou, helaas niet op Bonaire deze keer. Maar ik denk... Deze keer niet, maar soon. Soon, hè? Ik denk dat in de toekomst wel de mogelijkheid bestaat dat je ook wel naar Bonaire komt.
Zeker. I kind of fell in love met Bonaire, Aruba. Echt, ja, ik ben nog niet op Curaçao geweest, maar ik was op Bonaire en Aruba. En I'm so I know what you mean. jealous. It's a dream come true. Met de mooiste views gewoon, weet je. You can't buy that. It's amazing. Amazing. And it's all natural. And it's all natural. Snap je? Nee, echt awesome. Ik ga sowieso snel langskomen, maar I'm gonna make sure I'll drop by soon, you know? Okay. Odelia, als de mensen jou via je social media willen volgen, heb je Instagram, Facebook, Twitter, kom maar op. Ja, ik doe alles via Instagram. Dus als je mij volgt op Instagram, kan je alles volgen. En ook in mijn bio staat een kan je website. Ik heb mijn merchandise website. Dus vanuit daar kan je alles vinden. Dat is @Odilia, dus ODILLIA. En dan dubbel H op het einde. ODILLIA en dan dubbel H. En dan moet je mij vinden. Als je Odilia intikt, vind je mij meestal eigenlijk ook al. Oké, nou dan gaan we meteen doen. Je weet wel, het wereld is digitaal. Alles staat bij de hand. Ik heb mijn telefoon bij. Dus dan gaan we meteen op Instagram en dan gaan we Odilia zoeken. Even kijken hoor. Yeah, that's the one. That's the one, yes. Oké, I'm following Odilia nu. Oké. Dus jullie kunnen ook haar volgen via de Instagram pagina van haar. ODILLIA. Dos H patras pagina por En hoe gaat het met de papiermens? Het zou leuk zijn dat je een keer tenminste 1 zinnetje papiermens in je liedje kan doen. Wel, kom daarbij en Misty Mabo. Allebei mijn exen waren Antilliaans. So, I know a little bit. Ik kan het een beetje verstaan. Maar ik moet het weer... I'm working on it. Nou, de volgende love song dat je gaat maken, dan zeg je Misty Mabo douche je niet. Afgesproken? Okay, you know what? Yes. Let me do that. Right there. I'll introduce it to the American people, toch? Okay. Yeah. Nou, Odilia, ik wens je heel veel succes. Leuk dat we even de tijd van jou hebben gehad om je te interviewen over je nieuwste liedje, Break It Down. Zo iedereen op YouTube volgen. En delen natuurlijk ook. Ik laat even de laatste woord aan jou, Odilia. Je bent 24, je bent nog jong. Je carrière begint er nu. Wat is je message, je kan het ook even in het Engels zeggen als je wil, naar de jeugd die ook droomt om een keer of artiest of in whatever big dream dat ze hebben om het te achtervolgen? It's all about dedication. It's all about dedication. I'm not the best singer. I'm not the best rapper. I'm not the best dancer. But I'm good at all of it. And I have the dedication. Now, people might not understand your vision around you. But it's just the key for me. The key is to just keep, a tunnel vision and just, keep going for what you believe is your passion and your path that you need to walk in life. Like, don't let other people tell you what to do. Don't let your mom, your dad, your aunt, your grandparents tell you because they never done it, and so they will not know if it's, if it's able or if it can work or not work out. So. I think that's my biggest message. Like, just, keep holding that vision and just grind, man. Never give up. Never give up. Never give up, but break it down. Break it down. Dankjewel, Odilia. Dankjewel, Gigi. Fijne dag, hè? Ja, jij ook. Hey, Odilia, hartstikke bedankt. Nee. Ik hoop dat je mij ook gaat volgen. Hey! Ik heb je net teruggevolgd, toch? Ja, toch? Ik weet niet, ik heb mijn telefoon apart gezet. Maar Mas essa entrevista que nós estamos tendo com o artista Odilia. Então, me quero botar me seguir. E Manela Bisa, tá sempre determinada. Vai sempre para o que você quer. E não te importa quem está por trás. Of que a bota desejar para estar por trás para apoiar, basta apoiar. O mês de sonho que você tem. Não laga tem excusa, não laga nada, nenhuma circunstância e seguro não. É onde você está, strobabo de bira é onde você quer. Bom, se você falando com dica quebrada de saúde, pronto recuperação, basta aí awe,
happy birthday. Enjoy the dia for the awe, for the aqui abraço e sunchi grande pabo. Já luna nos está trove com si matro carregar com roupa informação tópico interessante, pois nós está guardado. Já luna de outro awe vai pouco a pouco durante o weekend aqui, que agora nós por mal tempo den o weekend aqui despreparar para esse, pero arriba turcos sali e vai para o sonho. Go get it and break it down. Feliz weekend e agora sempre é tempo que bating tur dia, tapa awe.